Een Amerikaanse aanblik biedt het Kleinpolderplein aan de noordwestelijke stadsrand van Rotterdam, dat de verbinding vormt met de Rijksweg naar Den Haag, met het gemeentelijke wegennet en met de noordelijke randweg naar Europoort. Het plein heeft 4 etages, waarvan de verhoogde zijn uitgevoerd als viaducten op steltvormige pijlers. De doorgaande hoofdwegen kruisen het knooppunt niet alleen als zogenaamde flyovers, maar ook in een verdiepte bak. Het plein is een onderdeel van het grote verkeersplan dat Rotterdam van alle zijden beter toegankelijk zal maken en dat het doorgaande verkeer geheel buiten de binnenstad zal houden. Rijkswaterstaat begon met de aanleg in 1967. De noodzaak ervan wordt wellicht het best aangetoond als men weet dat hier dagelijks zo'n 50.000 voertuigen passeren. Het Kleinpolderplein is het enige verkeersknooppunt in Nederland op 4 niveaus. Het heeft 75 miljoen gulden gekost.